De belangstelling wie groot voor de TVM-ploeg. Net in het laatste plak vanwege de fysieke taststand van Sven Kramer. Want riet hij nou wol als net op het NK-afstand? Ja, ik heb ook best wel botles van Mireg en vooral uitstraling in mijn linkerpoort. En, ja, dat is vervelend en ik eet graag oorshoe, maar ja, ik probeer elke dag zo hard mogelijk aan te werken om het bij het NK wel bij te wezen. Maar ja, het moet wel verstandig blijven. Zijn coach Gerard Kemkers is echt voorzichtig. Het NK-afstand koer wel eens wat te betiet komen voor Sven. Maar we hebben duidelijk progressie gemaakt en we kunnen weer trainen. Met trainen kunnen we weer vooruitkijken en dan kijk ik in ieder geval met heel veel verwachtingen naar de maanden januari, februari en uiteindelijk de weken afstanden in Sochi. En wat wij aan de voorkant nog mee kunnen nemen is alleen maar mooi meegenomen. Wanneer maken ze het uiterlijk bekend? Nou ja, op dit moment zeker nog net. En ja, ik wil nog een paar dagen aan Asjen en dan is het bekend. Ja. Ja, en dan denkt heel Friesland, wat met de percentages? Is het 50% of is dat meer? Geen idee. En daar ging ik nou geen antwoord op Jan. En ik zocht het van dag tot dag en ik dacht, nu is het het beste en meer ging het dan. Stel, hij maakt eind volgende week bekend, eind deze week bekend, ik kan rijden. Wat rijdt hij dan? In eerste instantie de 5 kilometer en daarna beslissen we of de 10 kilometer ook haalbaar is. De 1500 meter in ieder geval niet. Nog goed over Lier, dan hebben we het in een al over Sochi. Ja. En een pre-Olympisch hier, hoe belangrijk is dat? Nou ja, goed, tuurlijk is het wel belangrijk, maar omdat het juist zo belangrijk is het belangrijk om meer risico's te nemen. En ja, daar ben ik me terdege van bewust. Duidelijk is dat er één ding bovenaan staat, dat is succesvol zijn in Sochi. En dat kan betekenen dat je hier en daar een wedstrijd laat schieten.